Hoeveel hoop je hier op te helpen? Nou, we hopen dat we richting 10.000, 15, geen idee. Het is heel moeilijk te zeggen, het is ook slecht weer. Maar je doorgaat met muziek? Ja, zeker weten. En het wordt een lange dag, maar ontzettend leuk. We gaan de Eltersterrentocht roeien. Dat doen we normaliter doen we dat niet maaien, maar in prachtig wetter en mooi waar. En nu doen we het voor de Series Request op de kwartste dag van het jaar. En het waait ook rustig uit. En als het om geld gaat, wanneer ben je tevreden? Nou, wij zijn tevreden met 5.000 won. Op dit stuit zitten we op 51.000. Alles goed met jou? Geweldig, geweldig. Ja, leuk is dit, hè? En jou bent een kerstman, maar je bent vrouw. Hoe heet je dat? Nou, dat is heel eenvoudig. Gewoon het pak aantrekken. Je denkt natuurlijk vanmorgen, oh het wordt regenen, de helft blijft thuis. Maar dat doen Friesen niet, die gaan gewoon lekker door. En dan zijn we natuurlijk maanden voorbereid en dat zie je bij al die acties. Mensen willen los, want ze hebben het voorbereid en dan zullen ze het ook laten zien.